Geen bewijs betekent oordrop, oprotten. Straatnaam of geen straatnaam. Dit is de straat waar ik ooit liep. Dit is de kamer waar ik ooit sliep. Zomerse dagen in de zon op de stoel. Denk je dat een man die zijn huis redt, die zijn straat redt, het verdient om er ook weer te wonen? In onze straat kwam iedereen, een paradijs van goud en steen. Ook deze plek blijft voor altijd herinnering aan vroeger tijd. Hier sta ik opnieuw, toch voelt het drang, die fraaie opkomst en ondergang. Dit is de straat waar ik van hou. Ondanks mijn zorgen blijf ik haar trouw. Ik zoek mijn weg in een impuls. Bekende plek blijkt lege huls. Hier sta ik opnieuw, toch voelt het drang. Die fraaie opkomst en ondergang. De zon komt op, de zon verdwijnt. Maar ik weet waar hij het langste zijn. Rossi-straat in de middagzon. Het was voorbij voordat het begon. Aanstaande dinsdag moet lukken, bedankt je. Kom mevrouw. Wat kan ik voor u doen? Ik ben hier voor meneer Freshman, hij zei 9 uur. Ik ben Joe Rossi. Van Las Vegas, absoluut. Volgt mij maar. Neemt u plaats in het atrium daar meneer. Er zijn kranten en tijdschriften. En in de rechterhand is cappuccino apparaat. En als u hulp nodig heeft bij het opschuimen van uw melk. Ik ben als sessie vrij. Pressman, Julie van de receptie. Die meneer die u in Las Vegas heeft ontmoet, die is er. Ik heb hem doorgestuurd. Hallo mevrouw. Wat? Ik ben hier voor meneer Pressman, geloof ik. Ik zei, blijf van de planten af. Ik heb alle tijdschriften geteld. Blijf van de planten af! Kom binnen. Ah, Joe Rossi. Meneer Pressman. Van Las Vegas. Inderdaad. Mijn protégé projectontwikkelaar. Zit in mijn bloed. Mijn familie. Allemaal bouwvakkers. Nou, ze gaan heel erg trots op je zijn. Maar, ik hoop het wel. Een klein verhaaltje, Joe. Het oude huisblok waar we op gaan bouwen. Het is eigendom van de gemeente. We kunnen ze eruit gooien. Maar, klein probleempje. Eén huis lijkt nogal terughoudend. Een vrouw. Ik kan haar natuurlijk uitgooien. Maar ik heb niet zo'n zin in negatieve publiciteit. Vooral niet nu ik jou heb. Jong uit de buurt. Kent de omgeving. Kan de zaak uitleggen in de taal die ze wel begrijpt. Misschien kennen we elkaar wel. Rosstraat 25. Klinkt wel bekend? Nou, als het echt niet lukt, bel dan Danny even. Danny? Oh, die doet wat dingetjes voor ons. Als een woningje echt een probleempje wordt. Hij is onze persoonlijke brandweerman. Ik heb geen vuur nodig. Geen Danny. Vrijdag wordt de sloopkraan neergezet. Ik regel het voor vrijdag. In het oosten zal een nieuwe zoon verrijzen. Stel je voor, Joe. Boven de luchten van Oost. Pressman Rossi. Aanstaande vrijdag. Als dat mens weggaat. Uit de Rossi-straat. Geen connectie neem ik aan. Joe Rossi, Rossi-straat.
Nee. Acht uur. Marie, 8 uur is prima. Ik heb gezegd dat ik er ben. Ik wacht buiten op je. Ja, inderdaad. Maar ik moet nu ophangen. Ik heb bezoek. Binnen. Radio Rozen. Rossi. Rossi, kom vooral binnen alsjeblieft. Vertel me wat er is. Daarvoor ben ik er. Oké, misschien had ik het verkeerd hoor, maar ik hoorde iets over verhalen dat u de Rossi-straat wou slopen en er allemaal appartementen wou gaan neerzetten. Mijn vrouw vindt me luxe-appartementen natuurlijk. En ik dacht, misschien kunnen we daar even... Ik wou niet met haar naar de film vandaag. Ze vond het nogal naar. Ik zomaar het huis uit op de trap, zonder dat er maar een pardon... Ze dacht dat ik haar niet meer wou. Ik weet wel dat ze waarom snap ze niet? Maar precies, het weet ik allemaal ook niet. Dat ik soms zo geniet. Dat ik over gaan praten of zo. Dat zou niet vanavond kan doen. Met jullie. Van de receptie. Van 19. Luisterde u eigenlijk wel naar mij?